Moelen met Pelt, welkom. Immer op zoek naar parkstatters met een boeiend verhaal. En dat hangt voor u ook weer. Maar verkallen u met een mevrouw die alles weet over het sociale domein. En wat dat is en wie dat allemaal in elkaar zit en wat zijn rol erin is. We gaan het alle nu huren. Welkom, Irene Thuis. Welkom in ons programma. Dankjewel. Leuk dat je er bent. Zeker. We willen heel veel van je weten. Prima. Zullen we maar even erbij gaan zitten? Dan? Zeker, lijkt me een goed idee. Wat wil je drinken? Lekker spaatje rood. Lekker spaatje rood. Heb je dat ook? Lekker spaatje rood. Oké. Irene Thuis, heel erg welkom bij Moelen met Pelt. Een heleboel gesprekstof, maar we beginnen bij het begin. Waar stond je wiegje? Mijn wiegje stond op de Benzeraderweg in Heerlen, vlakbij het Bekkerveld. Dus de wijk Bekkerveld is mijn speeltuin geweest. En dat wiegje stond in een heel groot huis. En dat was ook wel nodig, want ik was nummer 8 in een rijtje van uiteindelijk 9 kinderen. Dus dan heb je wel wat ruimte nodig. Ja, de familie Thuis is natuurlijk ook in die contraien wijd en zijd bekend. Over het algemeen positief. Maar het is natuurlijk ook voor die tijd denk ik nog een onwaarschijnlijk groot gezin. Hoe is dat? En dan ook nog eens nummer 8. Dus dan ben je eigenlijk, hobbel je zo'n beetje erachteraan. Of zie ik dat verkeerd? Nee, dat valt mee. Maar wij hadden wel de 4 grote en de 5 kleintjes. Dus wat dat betreft, zeg maar 2 groepjes, 2 clubjes. Ja. Dus door zoveel kinderen is natuurlijk het leeftijdsverschil tussen de oudste en de jongeren inderdaad best wel groot. Dus ik kan mijn oudste zussen en 1 broer ook eigenlijk niet goed herinneren als heel klein kind. Ja, zij gingen langzaam eigenlijk al een beetje weer de deur uit tegen die tijd. Zat er zoveel ook tussen die 2 clubjes? Zat echt wel een kloof? Nou, dat viel mee. Daar zat een jaar of 4 tussen. Dus dat viel nog mee. Maar je kreeg daardoor automatisch wel inderdaad zeg maar 2 groepjes kinderen. Wat overigens niet wil zeggen dat we ons niet met z'n 9 samenpakten hoor. Nee. Want dat deden we wel degelijk. Ja. Maar je zag inderdaad dat de oudsten natuurlijk al zeg maar richting volwassenheid gingen tegen die tijd dat ik op de kleuterschool, begin lagere school zat. Dus dan leef je wel toch een beetje in andere werelden. Ja, maar er was dus ook altijd genoeg oppas. Zeker. En voor die oudere kinderen, ik ken de situatie een beetje, was dat niet altijd een genoegen. Nee, klopt. Die verhalen horen we soms tot op de dag van vandaag. Dat zeker mijn oudste zussen dat niet altijd even leuk hebben gevonden. Die wilden gaan vrijen, ja. Ja, precies. En moesten dan soms al een kinderwagen mee, waardoor er natuurlijk toch enige belemmeringen ontstonden. Ja, heel leuk. Zeker. Je bent ook ongetwijfeld bij de scouting geweest. Zeker, inderdaad. Want daar zat ook de hele familie bij, toch? Klopt, ja, fantastisch. Ja, een fantastische tijd. Hele belangrijke leerschool. Dat vind ik echt. Je zou bijna zeggen, ieder kind moet gewoon naar de scouting. Ja, dat vind ik wel met je eens. Ja. Je leert er zoveel in allerlei opzichten. Niet alleen, zal ik maar zeggen, hele praktische dingen, maar vooral in het met elkaar omgaan, het voor elkaar iets over hebben, rekening houden met elkaar. Leer je overigens ook in een groot gezin. Ja. Maar zeker bij de scouting. Dus ik heb het een fantastische tijd gevonden. Ik heb het iets minder lang volgehouden dan mijn broers. Maar wel ontzettend mooie tijd gehad. En ook heel veel gedaan als leiding. Wat ook nog wel interessant is om te weten, zo'n enorm gezin. Was dat omdat jullie zo katholiek waren? Of kwam de pastoor vaak op bezoek? Of? Wij hebben daar natuurlijk wel wat grapjes over. Ja. Als broers en zussen onderling. Natuurlijk was het een andere tijd. En daar waren voorbehoedsmiddelen, zeker in dit katholieke zuiden, nog niet zo vanzelfsprekend. Dus mijn moeder kennende, die overigens vrij jong is overleden, zeggen wij nu wel eens, als er toen wel voorbehoedsmiddelen waren geweest, was een deel van ons er waarschijnlijk toch echt niet geweest. Dat was ik waarschijnlijk niet. En met mij misschien nog een paar anderen. Oké, Irene groeit op en gaat naar school. Dat was de Mater Dei of was dat al Tarcisius? Nee, Mater Dei natuurlijk, voor de meisjes. Ja. Ik heb nog inderdaad met alleen meisjes in de klas gezeten. Kort daarna, overigens, is het misschien wel 1 of 2 jaar daarna,
is dat wel veranderd. Maar mijn hele lagere schooltijd was alleen nog met meisjes, bij de zusters. Inderdaad, mater D. Streng? Ja, zo kan ik het me eerlijk gezegd niet herinneren. Dus dat viel wel mee. Meester Joop Braken? Ja, zeker. Ja, die ken ik nog. Ja, absoluut. En dan was je bij de betere leerlingen, vermoed ik. Ja, zeker. Alhoewel, en dat is misschien later iets minder een zegen geweest. Ik kon zo makkelijk leren dat ik waarschijnlijk mijn hele lagere schooltijd niet zoveel heb hoeven doen. Beetje freewheelen. Ja, met als gevolg dat het op de middelbare school snel niet zo goed ging als dat het misschien had kunnen gaan. Dus keurig op het gymnasium begonnen, op Bernardines. Ja. Maar goed, dat heb ik niet zo heel lang volgehouden. Achteraf gezien helemaal geen probleem. Nee. Dus dat werd uiteindelijk de HAVO en prima. Oké, en toen, op Bernardines, grote school. Ja, zeker. Je was daar bij de eerste jaargang van de meisjes, schat ik zo. Ja, daar zat een paar jaar in. Een jaar of 4, 5 denk ik voor mij zal dat zijn geweest ongeveer. Ja. En wat je naderhand bent gaan studeren, je opleidingen in hebt gehad en wat je bent gaan doen, dat heeft zich toen gevormd of zat dat er al eerder in? Nee, ik zou bijna willen zeggen dat dat een aantal toevalligheden misschien wel bij elkaar zijn geweest. Juist vanwege die scouting en dat werken met kinderen heb ik destijds bedacht dat de pedagogische academie wellicht heel erg leuk zou zijn. Dus die opleiding heb ik ook met heel veel plezier gedaan. Zoveel plezier dat ik daar wel cum laude mijn diploma kon halen, terwijl uiteindelijk die HAVO... Mag niet meer cum laude. Nee, dat mag nu niet meer inderdaad. Hè. Maar goed, maar dan zie je dat als je ergens plezier in hebt, dan gaat het ook eigenlijk vanzelf. Ja, alleen in die tijd, ik kwam in 1982, kwam ik daar vanaf. En de dag na mijn diploma-uitreiking vroeg het arbeidsbureau aan mij of ik niet wilde omscholen. Want er was gewoon echt 0 werk, letterlijk 0 werk toen, in het onderwijs. Ja. Dat heb ik toen maar even niet gedaan. En als typiste gewoon begonnen. Want ja goed, ik wilde wel werken. En als administratieve kracht op een openbare school terechtgekomen. De enige openbare school in Heerlen toen. Via de zogenoemde werkverruimende maatregel die er bestond. Omdat de werkloosheid in die tijd zo enorm groot was. Maar het geluk daarvan was dat de interne vacatures van de gemeente Heerlen ook werden opgehangen op die openbare school. Want de openbare school was echt wel onderdeel van de gemeente. En via die weg eigenlijk als een soort van toeval toch bij de sociale dienst in Heerlen terechtgekomen. Voor een functie waarvan ik eigenlijk geen idee had wat het inhield. Medewerker verhaal. Maar ik dacht, oké, ik ben niet zo heel dom. Ik heb geleerd, dus dat zal wel gaan lukken. Dus zo ben ik eigenlijk binnen de gemeente, binnen de sociale dienst terechtgekomen. En daar is je belangstelling en je passie voor het sociale domein, zal ik maar zeggen, geboren. Want misschien moeten we dat eerst even uitleggen. Jij liefst, wat is het sociale domein? Ja, uiteindelijk is het sociale domein, tegenwoordig is dat een hele grote verzamelnaam voor eigenlijk heel veel organisaties die zich begeven letterlijk, ik zou willen zeggen, rondom een aantal sociale aspecten van zowel uitkering als welzijn, ondersteuning, niet zijnde echte zorg. Dan heb je daar bijna meer over het zorgdomein, alhoewel in de huidige tijd worden die ook heel erg aan elkaar gekoppeld. Ja. Maar het is eigenlijk een heel breed gebied waar allerlei organisaties in worden benoemd, die zich bezighouden eigenlijk met het sociale welzijn van mensen. Ja. Dat kan via de financiële route zijn, maar ook via allerlei vormen van ondersteuning. Ja, want ik dacht eigenlijk, ze is terechtgekomen in het sociale domein vanuit toch compassie met de medemens. En voor hetzelfde geld had ze een medische opleiding of beroep gekozen. Maar zo zit het dus niet helemaal. Maar uiteindelijk is dat wel later is dat wel duidelijk zo opgeborreld. Zeker. En heb je daar waarschijnlijk ook nog wel wat opleiding in gevolgd? Zeker, heel veel opleiding tijdens het werk. Maar ik geloof er heel erg in dat zaken op je pad komen die bij je horen. Dus ook pas eigenlijk wat achteraf, dat je opeens realiseert,
ik werk niet voor niks hier. Ik ben er voor mijn gevoel bij toeval in terechtgekomen. Maar heb daar absoluut mijn passie gevonden. En dan met name de passie in het werken met en voor mensen. Ja. En dan is een sociaal domein sowieso ook werktechnisch interessant. Want de ontwikkelingen, die buitelen over elkaar heen. Dus het verveelt in die zin nooit. Maar uiteindelijk, de basis die eronder zit, is dat je je inzet voor mensen. En vooral voor mensen die, om welke reden dan ook, het net even iets minder gaat of iets minder getroffen hebben. Soms tijdelijk, soms langdurig. En dat ben ik steeds meer gaan ontdekken, dat daar mijn passie zit. En ook hoe mooi het is dat je dat kan doen. Ja, maar je hebt het ook, dat vind ik opvallend, als ik je ben uit aan het vlooien en je bent dat aan het, uiteraard online ben aan het bekijken wat je allemaal gedaan hebt. Dat je zowel aan de overheidskant hebt gezeten als aan de andere kant van het loket en ook een beetje ertussenin als NGO. En dat geeft je natuurlijk wel een hele brede kijk op de materie. Ja, zeker. Dus zoals gezegd, ik ben toevallig eigenlijk bij die sociale dienst terechtgekomen. Een medewerkerverhaal die houdt zich niet bezig met het verstrekken van geld. Maar die houdt zich eigenlijk bezig vaak met het terughalen van geld. En dat kan om allerlei redenen zijn. In het geval van echtscheidingen bijvoorbeeld, waar een partner een stukje financiële verantwoordelijkheid moet nemen. Maar ook in het geval van fraudezaken. Dus daar zat ook wel een heel sterk gevoel van rechtvaardigheid onder. En je ziet bij een sociale dienst zijn heel veel mensen die in die uitkering terechtkomen. Simpelweg doordat er in hun leven iets fout gaat waar zij ook niet voor gekozen hebben. Terwijl de beeldvorming toch heel vaak is, letterlijk de uitkeringstrekkers. We hebben op dit moment loopt er een of andere tv-serie met als titel Uitkeringstrekkers. En ik heb met opzet niet gekeken tot nu toe, want ik kan er al niet tegen om die term te horen. Ja. Want het is geen lol als je daarvan gebruik moet maken. En natuurlijk zijn er altijd een paar die er misbruik van maken, tuurlijk. Maar dat heb je in alle situaties. Ja. Irene, sorry dat ik je onderbreek, maar omwille van de tijd doe ik dat. Want, en we hebben ook wel behoefte aan een wat luchtiger break. Je muzikale keus en je kiest voor You Raise Me Up. Ja. Door een heleboel artiesten vertolkt, maar onder andere ook door Schinveldenaar Martin Hurkes. Waarom? Ja, nou, je zegt een luchtige break. Nou, zo luchtig is die misschien niet eens. Maar het is mooie muziek. Het is mooi, ja, en het was wel het eerste wat bij mij opkomt. Omdat ik me zo realiseer dat je juist door met elkaar samen te werken, door elkaars kracht dingen kan bereiken. En dat kun je nooit alleen. En zo heb ik het altijd gevoeld. Gedragen in een groot gezin. Echt, met veel steun onderling. Gedragen door de mensen met wie je werkt, door je vrienden. En als je je gedragen voelt, kan je heel veel. En kan je heel veel bereiken. En dat is wat dat lied voor mij zegt. En daarvoor vind ik het zo mooi. En dat staat voor mij los van... Het wordt ook soms heel godsdienstig of in religies gebruikt. Dus dat zijn ook varianten. Nou, voor mij zit dat er niet zozeer in. Maar wel, je draagt elkaar. En dan kan je met elkaar echt heel veel. We gaan luisteren. You Raise Me Up, Martin Hurkes. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stony seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up. Ja, Irene, je hebt daar die carrière in gemaakt. Het voert te ver om dat helemaal uit te gaan pluizen. Snap ik. Maar mag ik zeggen dat je vrij jong met pensioen bent gegaan? Zeker. Of zeker. Ben ik nou aan het slijmen? Nee hoor, nee. Die opmerking heb ik van veel mensen gekregen. Die vroegen zich ook af hoe ik met al mijn energie die ik nog heb, waarom ik eigenlijk ging stoppen. Maar er zitten voor mij twee afwegingen in. Enerzijds is mijn partner wat jaartjes ouder. Dus dat betekent dat je toch ook gaat nadenken over een stukje toekomst. Maar aan de andere kant vond ik dat het ook tijd werd om onbetaald iets terug te gaan doen voor de maatschappij.
Dus ik ben eigenlijk gestopt met betaald werken. En doe nu een aantal dingen zeg maar in mijn vrije tijd. Ja, je bent onder andere sinds kort voorzitter van Leergeld Parkstad. Ja. Ook dat moet je ons even uitleggen. Wat doet Leergeld Parkstad? Ja, Stichting Leergeld Parkstad is een organisatie die vooral werkt met vrijwilligers. Die proberen om voor kinderen in armoedesituaties, kinderen in gezinnen waar wat minder geld is, toch net dat beetje extra te doen, waardoor ook deze kinderen gewoon mee kunnen doen in de samenleving met hun vriendjes en vriendinnetjes. En dat betekent dat wij vanuit Stichting Leergeld een heel aantal voorzieningen verstrekken aan kinderen in Parkstad. En dat zijn er helaas heel erg veel. Maar zodat zij echt net zo goed als hun vriendjes bij een vereniging ook kunnen sporten, daar de sportkleding bij krijgen. Maar ook leuke schoolspulletjes kunnen kopen als het schooljaar weer begint. Of een mooie fiets voor als ze naar school moeten. Allemaal zaken die in heel veel gezinnen in Parkstad helaas niet zomaar vanzelf gekocht kunnen worden. Ja, Leergeld is een landelijke organisatie. Hè? Parkstad is daar een filiaal van, kunnen we zeggen. Maar niet een van de kleinste, denk ik. Nee, zeker niet. Wij zijn landelijk de 6e grootste stichting Leergeld. Er zijn er landelijk 114 inmiddels. We werken allemaal volgens dezelfde leergeldmethode, maar daarnaast is iedereen wel volledig zelfstandig. En is het ook vaak in samenwerking met gemeenten of sponsoren die ons gelukkig een warm hart toedragen om te kijken wat je precies kan doen in je eigen gemeente. Dus wat dat betreft, dat is niet altijd identiek in heel Nederland. Ja. Maar een hele grote, dus het gaat richting de 6000 kinderen in Parkstad. 6000 die wij ieder jaar van 1 of meer voorzieningen kunnen voorzien. Maar we zitten natuurlijk met 7 gemeentes hier in Parkstad en dan... Dat wil ook zeggen dat dat niet overal hetzelfde is waarschijnlijk. Nee, dat klopt. Dus er zijn wat verschillende afspraken met gemeenten. In sommige gemeenten zijn wat extra voorzieningen die beschikbaar zijn voor kinderen. Dus daar moeten wij natuurlijk wel rekening mee houden. Dus dat betekent dat we ook altijd in goed overleg zijn met gemeenten. Gemeenten betalen ook een deel van de voorzieningen die wij kunnen verstrekken. Niet alles. Daarvoor hebben we ook nog private sponsoren, soms bedrijven. Een stukje van de provincie, van de Rijksoverheid. Dus we proberen langs allerlei routes eigenlijk zoveel mogelijk geld bij elkaar te verzamelen. Ja, om gewoon zoveel mogelijk te kunnen doen. We hebben nog een jeugdfonds voor sport. Ja, het Jeugdfonds Sport en Cultuur. Dan hebben we het vooral inderdaad over de sportactiviteiten, waar via hun een vergoeding voor komt. Maar ook bijvoorbeeld de muzieklessen of het muziekinstrument. Dus dan heb je meer de cultuurkant. Ja, kinderen die graag toneel willen leren spelen of willen dansen. Dus in die zin is dat een hele mooie samenwerking. Overigens ook nog met het Jeugdeducatiefonds werken we samen. Die doen dan zaken wat meer collectief op scholen. Maar bijvoorbeeld ook de Stichting Jarige Job. Dus mensen die bij ons bekend zijn, daar regelen wij ook voor dat voor de kinderen voor hun verjaardag een verjaardagsdoos komt van de Stichting Jarige Job. Zodat zij ook een verjaardagsfeestje kunnen geven, dat ze spulletjes hebben om uit te delen, dat ze ook thuis de boel gezellig kunnen maken. Ja. En dan dringt zich de vraag op, wat doet de voorzitter dan? Die vergadert zich een slag in de ronde. Deels. Nee, gelukkig niet. Gelukkig niet. Ik hoop dat ik niet zo'n voorzitter ben die alleen maar zit te vergaderen. Nee, ik vind het allereerst heel belangrijk om goed te weten en te snappen wat er in de praktijk gebeurt. En uiteindelijk, heel veel vrijwilligers die doen het dagelijkse werk. Dus daar kijk ik ook af en toe bij mee, van hoe gaat dat dan? Dus dat wil ik altijd goed snappen. Maar voor mij is het natuurlijk ook een belangrijke rol om de Stichting Leergeld overal goed op het netvlies te krijgen. Dus ik ben enerzijds natuurlijk het boegbeeld in huis een beetje, voor de collega's, maar ook zeker buiten de deur. In de contacten met de gemeente, contacten met sponsoren. Dat zijn er gelukkig ook een aantal en ook echt met hele mooie trajecten. We hebben één sponsor die de mogelijkheid biedt dat een aantal jonge mensen een studiebeurs van de Universiteit Maastricht krijgt, zodat zij daar ook een studie kunnen beginnen. En daar onderhoud ik natuurlijk ook de contacten mee. En soms
geven we ook presentaties. Want we merken ook dat toch nog niet iedereen weet wat of wie Stichting Leergeld is. Nee, en dat betekent dat misschien ook wel niet iedereen bij ons terechtkomt die wel van onze voorzieningen gebruik zou mogen maken. We gaan richting het einde van het jaar, dus er zijn mensen vaak wat royaler. Ja. Dus als afsluiting zou ik zeggen van, kunnen mensen, particulier of bedrijven, leergeld steunen? Zeker, zeker. Dat is altijd van harte welkom. Dus als er organisaties, bedrijven zijn, zou ik zeggen, neem contact met ons op. We zijn heel makkelijk te vinden via onze website, Leergeld Parkstad. Want we hebben heel veel mooie acties. Rondom Sinterklaas hebben we een actie gehad. We hebben dadelijk weer wintertijd waar we zorgen dat onze kinderen naartoe kunnen. Maar we hebben ook een prachtig theaterproject. Want we willen ook kinderen laten meegenieten van gewoon mooie uitjes. Niet alleen die schoolspullen, die zijn belangrijk, maar ook gewoon leuke dingen in het leven. Daar kunnen we altijd sponsoren voor gebruiken. Nou Irene, we zijn een stuk wijzer geworden op het gebied van het sociale domein. We sluiten af met een uiltje en we hunkeren naar een boodschap van jou. Ja, kijk, we gaan richting de feestmaand en ik zei het al een beetje bij het nummer wat ik gekozen heb. Samen is altijd mooier en beter en leuker. Dus ik hoop in die feestmaand dat we elkaar weer goed vinden. Dat we samen iets moois van maken. Helemaal mee eens. Gezondheid. Gezondheid. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Ik kom in een vrijgezellengroep, een groep burgemeesters, een groep vrouwen, alles wat ze zich maar kunnen bedenken, toeristen door het ganse land. En alles wat je hoefde te doen, is een perfect beeld stappen. En de kenners die serveerden, hè, dat we gratis drinken toen. Ja. Heb ik dan mijn 74 zo gehad, ben ik dan blijven werken.